Wacht even. Ja. Wat ik me afvraag is dat als je donor bent en je lichaam aan de wetenschap hebt overgegeven, hoe ze dan checken en of ze echt zeker van zijn dat je geen gevoel meer hebt voordat ze je organen gaan gebruiken of voordat ze in je gaan snijden. Dat is mijn vraag.